De Rijksuniversiteit Groningen viert haar 400-jarig bestaan met het thema For Infinity. Voor altijd en eeuwig? Oneindig? 400 jaar onderwijs en onderzoek hebben een universiteit van formaat opgeleverd. Wat maakt de universiteit tot wat ze nu is? Zijn we niet als dwergen die staan op de schouders van reuzen? Kaptein was in feite de vader van de Nederlandse sterrenkunde. Jacobus Cornelius Kaptein deed rond het jaar 1900 baanbrekend onderzoek naar de structuur van ons melkwegstelsel. Hij heeft daarmee de Groningse Universiteit internationale bekendheid gegeven. Toen Kaptein in 1878 hoogleraar sterrenkunde werd in Groningen, was er in Groningen geen sterrenkunde. Er was zelfs geen telescoop. En juist uit die beperking van middelen is iets moois voortgekomen. Kaptein heeft zich gericht op het in kaart brengen van bijna 500.000 sterren aan de hemel van het zuidelijk halfrond. Hij deed dit in samenwerking met de sterrenwacht in Kaapstad, waar David Gill een nieuwe methode toepaste. Het maken van fotografische opnamen. Samen hebben ze jarenlang gewerkt aan dit project. Het was een monnikenwerk om alle verzamelde data uit te meten. Het bepalen van de posities en helderheden van al die sterren vergde veel concentratie en een eindeloos geduld. Wat er in feite aan de hand was, is dat mensen hadden sterrenwachten, namen daar heel veel waar, maar hadden eigenlijk niet de mankracht om de zaken goed uit te werken en zeker niet om interpretatie te doen. En daar was natuurlijk dan een gat in de markt waar Kaptein ingesprongen is. Maar betekent ook wel dat hij internationaal moest gaan samenwerken. En daar lag de kracht van Kaptein. Het onderhouden van contacten en het in goede banen leiden van een wereldwijde samenwerking. Als hoogleraar heeft hij vele studenten geïnspireerd. Waaronder Jan Hendrik Oort, die zo onder de indruk was van Kapteins colleges in Groningen, dat hij besloot sterrenkunde te gaan studeren. Oort is een van de grootste astronomen van de 20e eeuw, zeker de grootste van het Nederlandse astronomen. Dus het feit dat Kaptein hem op deze wijze geïnspireerd heeft, is ook van fundamentele betekenis geweest voor de Nederlandse sterrenkunde. Om de Melkweg goed in kaart te brengen, lanceert hij in 1906 zijn Plan of Selected Areas. Sterrenwachten uit de hele wereld doen mee aan dit onderzoeksproject. Gezamenlijk heeft men van ruim 200 geselecteerde gebieden aan de hemel voor alle sterren de meetbare gegevens verzameld. Kaptein was inmiddels een wereldberoemd astronoom en werd uitgenodigd om jaarlijks te werken bij de grootste telescoop van de wereld op Mount Wilson in Californië. Elke zomer gaat hij samen met zijn vrouw Elise Kalshoven naar Amerika, waar men bovenop de berg een speciale Kaptein Cottage voor hem bouwt. Vlak voor zijn dood, in 1922, voltooit hij zijn levenswerk. Het eerste betrouwbare model van ons melkwegstelsel, dat de naam The Kaptein Universe kreeg. Uiteindelijk is hij er dus in geslaagd om vanuit Groningen heel veel naam te maken met internationale samenwerkingen. En dat betekent dat het een van de weinige dingen was waar Groningen toen mee aan de weg timmerde. En daarin heeft hij, denk ik, een heel belangrijke betekenis gehad voor de internationale bekendheid van de Groningse Universiteit.